heb in 3 totaal verschillende omgevingen gewerkt. Ik ben begonnen bij een retailbedrijf. Nadien heb ik een dik jaar bij een bedrijf in de dienstverlening gezeten. En daarna nog een ruim jaar bij een Center of Expertise voor een Noors papierbedrijf gerold. Mijn eerste project was 3 maanden als junior accountant. Wat eigenlijk ideaal is als je juist van school komt om het rijlen en zeilen van een boekhouding een beetje beter te leren kennen. Daarna heb ik 1 jaar gewerkt als junior controller. Zowel overkoepelend over de verschillende entiteiten als ook heel specifiek binnen 1 entiteit. Daarin heb ik ook een project gedaan naar klantenbediening. En dat was eigenlijk heel interessant om echt een heel specifiek project te werken. En mijn laatste project was een project als senior accountant, waar ik ook eigenlijk van alles en nog wat gedaan heb. Zowel het reconciliëren van zaken als het boeken. En eigenlijk overal waar hulp nodig was, mocht ik dan ook mee bijspringen.